We zijn thuis bij Tom Koopman. Hij zit naast me. Hallo Tom. Hi Valentin. Dank dat we mochten komen. Tuurlijk. Hartstikke leuk. Want we hebben leuke dingen te bespreken. Onder andere de kantaten van Händel. Die hier in deze ruimte in jouw bibliotheek is gevonden. Kantaten HWV 171A. Goed zo. Hebben we hem genoemd. Tenminste, dat heeft de Händel-kenner John heeft hem zo genoemd. En wat bleek dus, jij vond die kantaten hier in jouw boekenkast. En je hebt hem naar hem opgestuurd, omdat je dacht, hey. Nee, het verhaal is nog anders. Ja? Ik kocht het ongeveer 45 jaar geleden bij een winkel in Amsterdam. En die had bij een veiling een groepje van 4 boeken gekocht die allemaal uit het bezit van de organist Alexander Gilman kwamen. En ik vond het een mooi manuscript. Dus ik heb het gekocht. Ik heb nooit gedacht dat daar een Händel-kantate zou zijn die onbekend was. Maar ik was vooral geïnteresseerd in dit. En daar staat Ad Usum Serafina Agostini. Wie is Serafina Agostini? Want heeft hij dat boek bezeten? Dat lijkt me zo. Mm-hmm. Was hij degene die het geschreven heeft? En al gauw was het duidelijk dat het een verzameling van een heleboel handschriften was. Ja. Als je er doorheen blaadt, dan zie je allemaal verschillende schriften. Nog een tweede Händel-kantate. Een autograaf van Marcello. Een ander stuk van Marcello, Stradella. Het is dus een combinatie manuscript wat ooit ingebonden is. En dat inbinden is waarschijnlijk gebeurd doordat meneer Serafin Agostini die stukken gekocht had. De markt waar ook. En ze de moeite waard vond. En hij was een castraat. Hij was een sopraanzanger in de Sixtijnse kapel. Dat weten we ondertussen. Rond 1770. Nou, dat was heel lang dood. Ja. Maar het zijn de twee stukken van Händel zijn gecomponeerd rond 1710 in Italië, toen Händel in Italië was. En toen ik het kocht, vond ik het leuk, goh, Händel. Maar ik heb niet verwacht dat het uniek was. Nee. Ik heb even gekeken in de boeken die ik had en ik zag, hé, recitatief is bekend. De aria is ook bekend en dat was het. Tweede kantaat gekeken, oh, die is helemaal bekend. Nou, verder niks meer gedaan. Tot toen ik aan John Roberts, de vroegere bibliothecaris aan de Universiteit van San Francisco, die ik toevallig in San Francisco trof, zei van, oké, die naam eigenlijk, want jij weet meer van Händel dan ik. Want ik was nog steeds, wie is nou die meneer Serafin Agostini? Ja. Nou, stuur me een paar bladzijntjes, dan kijk je wel. En hij schreef per omgaan een e-mail, je hebt een ontdekking gedaan. Ik zei, hoezo? Hij zei, je hebt een stuk van Händel wat we niet kennen. En één keer in de eeuw, maximaal 2 keer in een eeuw wordt er een nieuw stuk van Händel ontdekt. Dus dat heb ik niet. Mag ik het helemaal hebben? Nee, natuurlijk mag ik het hebben. En toen kwam de vraag, mag ik het uitgeven? En toen zei ik, ja, want jij hebt het gevonden, niet ik. Ik heb het al 45 jaar hier. En ik heb niet verwacht dat ik een uniek stuk van Händel had. Nee. Vind ik natuurlijk wel heel leuk om het te weten. En wat is de geschiedenis? Weet jij meer? Nou, hij zei, ga studeren. Hij heeft het meegenomen naar een Händel-conferentie in Londen. En aan zijn collega's laten zien. En die zei allemaal, ja, de tekst kennen we. Ja. We kennen het begin daarvan. Ja. En daarna is er een kantate die de 171 heet. Die totaal anders gaat. Wat is de geschiedenis? Ja, geen idee. In ieder geval, dit is de enige afschrift wat we hebben van het stuk. En het schrift is bekend uit de tijd dat Händel in Rome was. Het is niet door Händel zelf geschreven. Want in het Fitzwilliam Museum in Cambridge zijn handschriften door dezelfde man geschreven, okay, waar we niet weten hoe die meneer heet, maar die allemaal gedateerd zijn rond 1710. Nou, dat was heel erg leuk. Toen kwam het idee, kunnen we het opnemen, uitvoeren? Nou, ja. Vaarwater die vond tegelijk dat in het concert dat we daar ruimte in moesten maken. Dat hebben we gedaan. Ja. En toen vond ik hulp in Nederland van een sponsor, die zei van, nou, dat vinden wij als Händel groep, als groep die geïnteresseerd is in Händels muziek, vinden dat wel heel erg leuk, dus wij doen mee. Toen kwam de opname, we hebben het concert gedaan in april, we hebben het in dezelfde tijd opgenomen. En de cd is uit nu, ik ben heel trots erop, want zoveel Händel heb ik niet opgenomen. Nee. En het is leuk om een stuk waar helemaal geen traditie is in de uitvoering. En dat mijn oude eerste, ja, helemaal. Oude leerling van mij, Fabio Bonizzoni, die heeft Händel kantaten opgenomen. Mm-hmm. En die heeft deze kantaten maar in een andere versie opgenomen. Ja. Ja. En hij kwam bij ons eten, toen zei ik, ik heb iets wat je niet kent. Ja, dat kan ik. Ja, dat ken ik ook. Hey. Nee, dat ken ik niet.
Was hij jaloers? Ik dacht van, jammer, dat heb ik dan toch gemist. Ja. Had je het wel even kunnen zeggen. Ja, precies. Maar dat wist jij ook niet. Nee, ik heb er helemaal niet om gedacht. Verzamelaars zijn gekke mensen. Hebben is belangrijk. Gebruiken is een heel belangrijk deel. En partituur gebruik je op het moment dat je nodig hebt. Ja. Dus ik zit niet in mijn bibliotheek te zoeken naar iets wat onbekend is, wat ik uit ga voeren. Meestal weet ik wat ik wil uitvoeren. En als ik alternatieven heb, dan ga ik die bekijken. Zeker, ja. Dus dit handschrift, de cantatas van Marcello, er zijn ook 6 cantatas van Marcello die onbekend zijn. Dat heb ik doorgegeven aan Eleonora Selfridge Fields, die een catalogus en die bijhoudt Marcello manuscripten. Dus die heeft het al misschien wel 20 jaar in haar boek staan. En met dezelfde naam Adusum Serafina Augustine erbij. Ja. En misschien staat er nog bij dat er ook nog 2 Händel-kantaten zijn die bekend zijn. Dat verder wist ik ook niet. Mm-hmm. En dan ineens via een toevallig contact in... ik was een paar jaar lang vaste gastdirigent in San Francisco. Met Symphony Orchestra van San Francisco. Ik heb daar ook veel gedaan. En ik liep tegen hem tegen het lijf. En ik zei, god, ik zou het zo leuk naar Berkeley te gaan met jou. Om de bibliotheek te zien van de universiteit. Ja, zei hij, ik ben niet meer in dienst, maar dat kunnen we doen. Dus hebben we lekker gegeten en de dingen bekeken. En ja, prachtig, prachtige bibliotheek. Geweldig. Ja. En, maar daarna werd hij pas echt wild toen hij zag dat het... Dus hij heeft een artikel geschreven, heeft een lezing over gehouden. En ik vind, hem komt de eer toe het gevonden te hebben. Dus ik vond ook dat hij... Dat hem hier toe kwam om het uit te geven. Ja, hij heeft ook de liner note geschreven voor je cd. En hij wordt goed genoemd. Ook in een interview wat ik erover las. Dus eer krijgt hij inderdaad. En er komt ook een partituur binnenkort. Ja. En dat is ook leuk natuurlijk. Dus we hebben ook uitgegeven bij Berenhuyten. En als een appendix, als een extra. Ja. Bij de Händel-uitgave. De Händel-uitgave, de Neue Hallische Händel-uitgave heet dat. Mm-hmm. Die waren al klaar met de cantates. Ja, precies. En hebben dus een extra deel gemaakt waar zowel in facsimile dit handschrift gepubliceerd is. Ja. Als de uitgave van hem. Mm-hmm. En voor hem was het weer interessant dat toen wij de opname deden. Hij was erbij. Hij kwam bij bepaalde dingen tot andere conclusies. Want er moet fout zijn of... Mm-hmm. En hij interpreteerde die fout anders dan ik. En uiteindelijk zijn we het met elkaar eens geworden. Hij heeft dus overgenomen wat ik denk wat er staat. Oké. Okay. En omdat ik als praktisch muzikus en als muzikoloog daar weer anders in aankijk dan als je alleen maar muzikoloog bent. Dat is wel leuk dan om die uit te leggen. Dat was een heel leuk proces. Hij was trots als een aap toen het uitgevoerd werd. Ja. Want dankzij hem is het toch maar gekomen. Zeker, ja. En... is dit nou die 171a een eerdere versie of een latere dan de 171? Een eerdere versie. Oké, en hij is dramatischer, begrijp je? Ja, hij is wel interessant. In dit stuk aan het eind, hij is bedrogen door die man. Ja. En op een bepaald moment heeft ze zoiets van, ik flik het maar op, het is wel goed geweest. Ik ben blij dat ik van die man verlost ben. Ja. En die andere, daar vecht ze nog, daar is ze nog boos. Maar uiteindelijk, het dramatische proces speelt zich af in de andere aria's. En het eindigt met een soort chaconne-achtig accepteren. Dan komt er weer een ander. Ja. Waarom denk je dat Händel dan die latere versie minder iets vrolijker of minder dramatisch gemaakt heeft? We hebben geen idee waarom het recitatief hetzelfde is. Waarom de aria voor eerste aria voor een belangrijke... Misschien had hij daar aantekeningen van bewaard. Ja. En is de rest kwijtgegaan. Ik denk altijd bij een componist. Hè, als ik kom eten bij jou, dan neem ik een fles wijn mee of een bloemetje of beide. Ja. En als componist dan bracht je een stuk mee, wat je gecomponeerd had. Als Mozart nam een pianosonate mee. En Händel die schreef een aria of een cantate. Dus zo is het. En daarmee was het ook weg. Dan had hij het niet meer. Hij heeft wat aantekeningen bewaard. En hij heeft nooit meer aan dat stuk gedaan. Het is uitzonderlijk dat een componist 2 keer dezelfde tekst benut. Maar dan vond hij het misschien ook niet zo waardevol dan. Of wel? Kun je niet zeggen. Nee, weet niet. We weten bij Bach ook dat hij bepaalde dingen gewoon kwijt is geraakt. En waarom is dat gebeurd? Ja. Zoals ieder mens, soms zit je er in je boekenkast of op je keukentafel te zoeken naar iets wat je wist dat daar zeker lag. Ja, maar dit kan niet weg. Meer. Ja, en wie heeft dat nou weg? Dat heb je dus zelf gedaan. Ja. Om het veilig te leggen dat je het niet kwijtraakt. Ja. Dat is helaas gebeurd. Ja. Dus ik denk dat er veel meer normale menselijke principes moeten bedacht worden. Ja, precies. En, maar goed, het was daardoor toch een uniek moment dat je het stuk uit kan voeren. En zoveel... unieke Händel manuscripten zijn in Nederland. Nee, daarom. Dus dat is echt wel een belangrijk moment dit. Ja. In de Händel... het is een belangrijk moment. En ik vind dat Jetsen wel het geweldig mooi heeft verdedigd. Alleen het concert... na afloop was er een gesprek met iemand van de radio over die beide versies.
waarbij ook John Roberts zat en waar ik zat. En waar iedereen zei van, Jesper heeft het geweldig verweerd. En ik vind op de opname ook zo gemakkelijk in versieren. Het was een bepaald moment wel eens wanhopig voor Tilly om te kiezen. Wat kies ik nou? Ja. He, want dit is mooi. En dan zaten er nog twee van die continue spelers, Mike en ik erbij, die ook nooit spelen. Hetzelfde spelen wat er staat. Maar het geheel maakt daardoor een enorme live indruk. Ja. En het is een substantieel stuk. Ik heb niet gekeken op de cd die ik net kreeg. Maar volgens mij 15, 16 minuten. Ja, het hele stuk. Dacht het ook zo. Ja. En ik heb het misbruikt om een paar andere stukken van Handel toe te voegen uit dezelfde tijd. Ja, nou. En met name twee van de duetten die eigenlijk, er staan geen goede opnames van. Het zijn zo ingewikkelde stukken, ook muzikaal ingewikkelde stukken. Mm. Dat ik dacht, oké, ik vind zo'n cd is leuk om met twee mensen te maken. Nou, wat valt dan meer voor de hand liggen dan het Klaus Mertens, waar ik al 40 jaar mee werk. Ja. Waar ik heel vaak stukken, waaronder dit Battaglia wat op deze cd staat. Dus ik dacht, dat is ook een goede reden om dat op te nemen. Iets samen, iets alleen. En daardoor is het een heel leuk Handel document van de jonge Handel.